I was 7 years old when I got my first pair. And I stepped outside. And I was like, Mama, this air bubble right here, it's gonna make me fly. I hit that court. And when I jumped, I jumped. I swear I got so high. I touched the net. Mama, I touched the net. This is the best day of my life. De eerste echte match, dat weet ik niet meer. Ik weet altijd wel dat als mama zei dat we altijd een heel grappig gezicht was. Dat we met de bal onder onze oksel gewoon zaten rond te lopen. En we belachelijk zaten te doen. Maar een echte eerste match, dat kan ik me niet meer herinneren. Ja, ik weet eigenlijk nu dat ik bij basket ook ben dichtgekomen. Daar voel ik mij het meeste thuis. En als ik dat ging uitproberen, was dat altijd het plezantste. Dus ik ben daar gewoon bij gebleven. En eens dat Coach Kasteel zijn niet afgekomen, dat jaar is het echt serieus begonnen. Twee keer per dag trainen en dan begon ik te merken van oké, kan ik misschien mijn beroep van maken? Dan heb ik mij er ook op moeten toeleggen en nu is dat mijn beroep en mijn passie en dat is enorm plezant dat ik mijn passie kan beoefenen als prof. Dus nu is het mijn leven en de komende minstens tien jaar hoop ik, als de omstandigheden het toelaten, dan blijft dat ook mijn beroep en dan ga ik proberen zo'n hoog mogelijk niveau te halen als ik kan. Opofferingen moet je sowieso maken. Als je naar het hoogste niveau wilt, dan moeten sommige dingen laten liggen. Elke basketter weet dat wel van vanavond iets doen. Zegt nee, morgen vroeg trainen, nee, morgen match. Dat gevoel kent elke basketter, maar je moet er iets voor over hebben. En als je een zekere ambitie hebt, dan mag het normaal ook geen probleem zijn om nee te kunnen zeggen tegen bepaalde dingen. Voor jonge spelers is belangrijk om niet alleen veel te trainen, maar ook efficiënt te trainen. Die een beetje alles aanpakken, niet alleen basket, maar ook je atletisme enzovoort. Ik vind dat als jonge spelers op terrein komen, dat die moeten wel op een bepaalde manier worden afgestraft voor hun fouten, maar die mogen niet één fout, bam, zit hij direct. Fuck shit up minutes, dat is echt nodig, want dat is de enige manier dat je de shit niet meer gaat upfucken, om het zo te zeggen. Dus je moet een paar keer de mist in kunnen gaan en dan daarna, dat is de beste leermeester. Fouten zijn de beste leermeester, denk ik. Elke match heeft zijn ups en downs en ik leef echt voor die momenten dat je als ploeg echt zo een beetje momentum hebt, dat die sfeer erin zit. Dat de crowd helemaal mee is, dat die echt die adrenaline door je aderen is aan het vloeien en dat je voelt van oké, nu zitten we in onze groove. En dat alles een beetje vanzelf gaat. Want als die mix van hard werken met plezier, als die mix er echt in zit, dan dat zijn de momenten waarvoor je leeft en dan komen de resultaten allemaal vanzelf. Ja, ik denk dat de opleiding in vergelijking met een paar andere landen toch hier op een laag niveau is. En dat uitzicht dan ook in het importeren van buitenlandse spelers om het niveau hoog te houden. En ik pleit ook helemaal niet voor een competitie zonder buitenlandse spelers, maar ik zou toch liever meer Belgen zien. We hebben een vrij solide nationale ploeg, maar 13, 14 spelers voor een hele Belgische competitie gaat natuurlijk niet toekomen. De kwaliteit is er, maar die moet nog een beetje omgezet worden in kwantiteit in België. Ik vond dat vorig jaar al vrij geslaagd en als ik zo al hoor en lees overal een beetje, gaat dat deze jaar precies nog een stuk beter worden. Ik denk dat het niveau nog wat hoger zal liggen, dat er nog meer profs gaan op afkomen. Dat er nog meer publiek zal zijn ook. En ik denk dat het echt een geslaagde editie gaat worden.